Take you krabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng na tampum fui ala. Suriname altijd dichtbij, je zat vat toch? In Meati, Srana. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Altijd dichtbij, je zat vat toch? In Meati, Srana. Blij Suriname, misa fetigi mama Srana. Was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland. Was sweet konaini ina datra oso paramaribo. Dis na presi pe you kan kong di ala datra siki. Den datra funu ekna dei nanga neti di ala yu datra sorgo. Aprese opo mofoneti ina weekend nanga lat neti. Te anutu hi srevi da we kon nanga u egi siki wagi komitio. Te abon van ouro, you kan kara concluti 1 to 4. Datra oso para maribo, you sorbo, na sorbo. No hornot lo, tambri pinu srefi, una de westra namang. Vaderland, Suriname is je vaderland, Kijkers, ik heet u van harte welkom. Vandaag ben ik weer met mevrouw Melgerts en we staan voor het IMF-gebouw, de Julianastraat. Mevrouw Melgerts heeft dus een brief die ze zou moeten afstaan aan IMF. Maar waarschijnlijk zijn wij dus, of is mevrouw Melgerts niet welkom te IMF, want de guard moest dus doorsluiten voor mevrouw Melgerts. Maar mevrouw Melgerts zal ons dus aangeven waarom dit is gebeurd en wat voor brief en wat er in de brief staat. Dus kijkers, blijven jullie dan ook afgestemd. Kijkers, en hier hebben wij mevrouw Melgerts. Mevrouw Melgerts, hoe gaat het met u? Nou, we doen ons best hoor. En aan de ene kant moeten we tevreden zijn omdat we controle hebben. Odi alasma. We hebben controle, overzicht van wat sociale zaken doet. Maar hoe kon IMF dit jaar mensen, hier is IMF.
Na jades matang, Sranaman uit Tanja ze toe. Dus de Sranaman schreef, en she zei gebeur. Corruptie zei in plaats. Sranaman en roken in een gebouw. Mi kom, mi betekende dat woensdag mi bochara briefi kom. Dan een feestma. Ontak no, oncharen tide. Agard, ja agard is dom. Wanneer kon netjes als tami te woord. Betekent mevrouw Kramer, die zomaar een briefje recht. Ze hebben het gehad via mail. Varing aan het ding. Je begrijpt, kan je verkiezen Tori, hoeveel stem, weet je, houdt rekening daarmee. Maar, dus de man hebben een briefje bij. Maar nu, today, we hebben een hardcopy gedaan, man. Een hardcopy. Toch? En dan moet je zijn dat we schrijven een briefje. Omdat die archimang die we zien, dat de mij long, Fuji money karta, nanga lusa money, nanga ala de sandati. Dat na de sanisa IMF dus schreef een briefje. IMF tegen minister van Sociale Zaken. Ze moeten werking van maken. En de tegen regering van meneer Santoki. Dat lukken nog, zo bradi sosmara, atori moest clean. Ze vinden plaats. Wambruya dat we hebben een gesprek naar jou, hè? En als we trekken naar baka voor juru na een gesprek, dat de man zet Wambruya die de schrijft naar een volk. De man, hoe actie de man dat lukken nog, let uno, let gemeenschapwerker, let veldwerker, en die de advies. We schrijven een briefje. En tegen dat lukken, ik ga om een doelgroep en ik ga om haterij van lek o lukken voor kajepi. Uchara briefie, u had problemen gehad. Je man kon nou tapu, je mag film, alle deze en dat. Oké. Maar schets ons verbazing, baka een gesprek voor juru. Daarna, de man pot wan broeia. Mek lijsten, koffer postkantoor, dat deze man moet een lukken of de neem komt voor. U pot wan commissie in elkaar, Paramaribo, mevrouw Rut. En ik heb een gesprek naar hen toe en geef aan zijn de knelpunten. Dat mevrouw Rut geeft aan dat Lukuno de sanne klopt. De neem de onderste boven. Dus de man vriend alasan in één. Bijvoorbeeld van André Basha. Dat de man, dus André na Vesning, hè. Dat de man pot Basha, André, moxie na walloning. En alle sansa we tegen de kondreman. We moest volgen de regering uit doet. Ze vinden plaats. Toch? Die recharatori cafesi, dat de man taki de kieswan apparaat. Zij hebben het gezegd, dus ze hebben bevestigd dat het de waarheid is. De kieswan apparaat, waardoor Tedo Roko de nene kom moxie moren naar Makandra. Dus waar los maar ik knap vis aan namenlijst, maar kan de nene en comfort, maar de man broeien kom moxie André, moxie botsen ik knap drabi man is dat na één ding. En u kunt nagaan, alles kunt u nagaan. Het is de waarheid, want men heeft het bevestigd. Zo. Later, ons zie dat meneer Santoki, of Koudwen Trafasi, als zo'n is geen meneer Chide Sanzo. Meneer Santoki, na EC, like leider, na lange E, na D, na E, na R, na S, maar mensen leiden, toch? Actie, zonder washing, actie IMF, geef ruimte. Ik bedoel, voor jaar lang, waar dorpen een kiesmoney, zo'n ruimte je hebt van nodig. Nou, aan de hand daarvan, dan schreef een briefje, kom horen, zo. Zag je een briefje die zie, want tegen de kondreman, als schreef je dat een briefje voor 11 september 2024, dus een reactie zou omkiezen. Toch? No, meneer Arki, go.
Na uw reactie, dus als schreef je dat 11 september, toch, dat een reactie aan uw minister, dus IMF reageert op een briefje van tegen de minister voor sociale zaken, dat het blijkt dat een plan voor aanpak voor jou, no boom. Een plan, hoi daar, is de guard, is ook de veiligheid. Jullie gaan me achtervolgen, op een blazers allemaal. Ai, en de ascrivie van, ja, is gebleken. Dus een plan voor aanpak, zijn minister wil doen. Uno bevinden boem, dus schrijf een briefje die minister voor actie voor Jeppie. En zodat het doelgroep kan bereiken. Want alle onduidelijkheden die naar sociale zaken. Ze vinden plaats een verwarring. En de zwakkeren die maar leiden eronder. En dat tegen IMF toe, dat lukt nou. En op het verzoek van de president, dus het verzoek van de president doen naar UNO, om meer ruimte te geven. Dus ministeractie, president actie IMF, om meer ruimte te geven, toch? En even hoor, want als song. Ja, om meer ruimte te geven. Laat me even kijken. Ja. Vragen wij als organisatie, wij actionen naar allerlei specificatie. Het is meer gericht via mevrouw Kramer naar Anastasia. Dat een vanning, dat u met contact naar UNO, we actie Anastasia voor kom. Anastasia zou roken naar de man met de wetten naar de regels en leg eens maar uit. UNO lekkie die man, UNO mag leiden eronder. En leg de uit. Dus dat tegen dat lukken nog, de kies zijn regering doet en ze schrijven, dat we actie wonen, kon in een kondre. En als je kon in een kondre, toch, dan dat UNO, zij een roko, dat u bereid voor een, dus los dat je komt, dat u bereid voor die rondleiding, voor zowel foto, districten, naar het binnenland. Dat naar een briefje, dat actie. En daarvoor worden wij dus gestopt om naar binnen te gaan? Nou, niet zelf binnen gaan. Het gaat erom dat de contactbriefje. Dat vragen wij. We hebben gevraagd, kunnen we die brief afstaan? Want Blakka Wagi Kong, dan een vrouw die is first lady. Ze is een Surinaamse, toch? Ashimi zeker, want Agar tak netjes naar mij. Maar ineens Agar naar spoorloos. Dus zeker een bel naar Onderzee. Van Lukuno, let een vrouw nog komen. Dan bij actie de IMF Surinamers. Wat doet mevrouw Melchers verkeerd? En aan mevrouw Melchers one day. If IMF teruno, obat una sap in soort groep unde. Uno na en volgens IMF en maatstaven, dan dus volgens IMF en Roko naar een maatschappelijk vlak en uno naar een maatschappelijk vlak. En de man teruno zijn een briefje doen. Toch? En wat er is, ik wil ook even gelijk aangeven. We zijn in gevaar. Omdat no de IMF me tegen toe. IMF heeft Lukuno Masabi. Toch? Mevrouw Panay, minister van Sociale Zaken, geeft aan. Minister next, dat kaart aan het ding. Dat heeft ze toch gezegd? Mevrouw Panay moet stoppen met jokken. Lukuja. You aan de media, na you deja. You geeft een probleem aan. You geeft een probleem aan voor corruptie. Dus jullie jokken voor het volk. Toch? Wat er is, laatst Santoki Knapu, meneer president Knapu, tussen Wantoesma, hij stond zo ongemakkelijk, meneer Sap, of naar veiligheidsvesten alweer, zodat hij bij mij knap recht. Toch, zo boygi, verlegi, fassie. Dat Knapu tussen de rechten, verdrag van de rechten van het kind, UNICEF. Wel,
Ik weet niet wat met de mensen gebeuren, maar president, de rechten, het verdrag van de rechten van het kind heeft u helemaal vertrapt. Nu is er weer geen babyvoeding. Wanneer we kijken om en bij moeder- en kindsterfte. Mevrouw Melchers, eenmaal over kinderen praten. U kent een mevrouw die eigenlijk een zoon heeft met een beperking. Ja. En ze kon geen medicijnen krijgen. Hoe staat het met dat geval? Dank u wel dat u actie vraagt dat hij, omdat hij erbij betrokken. Die bel pool toen nog, dat pool toe ejere. Bel pool toe tak zo moest doen. Meneer big up pool toe, want hij is alleen maar een talk. En wat is er? Ungona sociale zaken. Die boy jippa vrouw. Maar die deze vrouw kon naar televisie verteren, dat was bij DNA, dat hij tak de maar jippen. Adres in de film. Die de tak adres in de film. Dan, mi bel, komt de hele. Mi bel een one van DNA-leden. En dat is een Mohab Ali, hij is arts. Dat amang tak dat lukuno 25 milligram. De man abi, de man kan halvering. Toch? En wat is er? Gona SZF. En meteen alledens maar even no mag vendresi gona SZF. Even kies wat recept, gona hoofdkantoor, apotheek SZF. Want wat is er? SZF neuroko nanga alle particulieren. You jump gona wong neuroko nanga SZF, dat ga je betalen. Die vrouw heeft niet betaald, ze heeft de medicamenten. Alleen is ze niet betaald geworden voor mensen met een beperking, voor haar kind. Ze kan hier niet zijn, want ze is momenteel bij de poli, Putarim team. U zult wel zien, we hebben hier 2 mensen. Mevrouw Melchers, nee, wakananga bigi jugu. Zoveel stakingen, zoveel opkomst. Om mijn familie, foto's, mijn foto, staak. Ze worden niet geholpen, maar wij zijn trots. Onze mensen worden door drukkingen en zo toch geholpen. Ze worden begeleid. Hier heb je een meneer, 17, Cameron. Hij heeft een beperking nog. Meneer Cameron, u heeft er geen moeite mee om te praten? Nee, ik ga praten. Ja, hij is 17, 50 nog. Het staat op je beperking. Hij heeft het klopt niet. Ik wil de mensen zeggen, wij checken de mensen wanneer wat is je naam weer? Nee. Toch? Wij praten niet, wij schelden niet uit, we praten niet en we schelden niet uit en we worden als criminelen behandeld. Dus boven van UNICEF heeft de guards gezegd, laat deze mevrouw buiten blijven. Wel, ik vertegenwoordig landelijk de Surinamers. En jullie zijn Surinamers, jullie weten dat er fraude wordt gepleegd, jullie weten dat er corruptie is en jullie zitten netjes, want nou een blakka wagichari komt. Voor hoe lang? Want nu op het ogenblik zit deze regering in de couveuse. Toch? Deze regering zit momenteel in de couveuse. Ze zijn prega. Talenzorg hebben ze nooit verschaft aan de mensen. Ze gaan het voelen als de kinderen in de couveuse zitten en ze kunnen niet eten, ze hebben geen zuurstof, akasinaboe. Zij gaan het nu voelen. Want jullie hebben nog 7 maanden te gaan. Toch? Kan je me even hier helpen? Wanneer de mensen... kan je me even helpen? Ik weet niet wie die brief in ontvangst gaat nemen. Kijkers, zoals we ook hebben gezien, is dat de kaart dus aan het filmen zijn. Waarschijnlijk mogen we dus ook niet naar binnen. Ik zie dat een van de, ik zal zeggen misschien de chef van de security guards aan het filmen, ons aan het filmen waren. Maar goed. Mevrouw Melchers, heeft u het brief al intussen? Ja, het is hier. Okay. Ik weet niet wie het kan halen, want daar is gesloten. Ik weet wel waar ik naartoe ga gaan. Ik ga naar de leiding van TUC. Toch? En ik zal die brief daar achterlaten. En het wordt vastgelegd. Laat de minister weten van Sociale Zaken en de medewerkers. Want een heer had ook gebeld. Ze hebben gezegd hij komt niet voor. Iemand heeft gezegd hij komt voor. En hij heeft bepaalde dingen gezegd. Mitak luku dat we met een scoutzaak vingen. Die abel me mitak gona scouto. Agona a wij kantoor attack. Mevrouw Melchers, via mevrouw Melchers, we gaan naar school toe, toch?
dan gelijk aan mijn kiezemoney. Om kort te zijn aan mijn kiezemoney. Dit is wat jullie zien, alle plutjes, toch? Hiermee werken wij. Dit man taki, dat lukt me op mijn beschikking voor 53. Op mijn beschikking voor 53, 2023 of 2022. Dat UNO heeft berekend, gidesma, men de bekiesie, om een verhoging, om een weerberekening gidesma, dat we tegen abonneert boom. Voor binnenland, en het klopt, omdat een kapitein, dus de netera kapitein, niet de kapitein toe, de man moest melden naar visie dat lukt met een zwakke huishouding. Maar de man heeft paien money en ze zijn 4 jaar achter, hè. De man heeft paien money, maar de man heeft soort money. En doe een berekening, niks niet klopt. Dus ze hebben niet de juiste gelden gehad. Dus dat is hem. Dus als de mensen bellen, weten ze precies hoeveel geld ze moeten halen. Ik moet niet jokken, het loopt wel, de mensen krijgen hun gelden. En alleen de ene heer hadden ze gezegd, hij komt niet voor die scoot. Nee, Fadon heeft hij zijn geld gehad. Dus dat is het momenteel. En dit is van waar de minister zegt, ze weet niks van die moneykaarten en zo. Uw gezicht is hier. Ik wil niet dat mensen zeggen dat het fake news is. Waar u bevestigt dat de moneykaarten dat er een probleem is. En u ontkent dat u niet weet. Dus dat is hem. Ik heb hier een brief. Deze man moet hoeveel? 17 feiten. Er staat voor 17 feiten, maar wat is het probleem? Je zou 25 moeten krijgen. Je bent beperking. Er zijn heel wat onduidelijkheden nog. Dit is rechten van het kind, mensen. Hiervoor hadden ze ook de politie gebeld en dat was UNICEF. Toen ik UNICEF zei, kom op, als hoe ik hier zeg. Jullie zijn niet hier geplaatst, jullie zijn hier om toezicht te houden. If Asane praat naar va en Usabi IMF. Ik geef de Surinaamse mensen die hier werken de schuld, omdat Usabi dat anego. En de grote Amoro Biggie Mangsa, hij leidt eronder. Dat is de minister van Financiën. Minister van Financiën. U heeft kenbaar gemaakt, minister van Financiën, van elke maand betaal je dat geld uit, maar de man heeft kiesamoney. Dan hoe dan? Er is een zwaartewagen hier gestopt, PD 6999. Ik weet niet wie eruit komt, maar dan weten jullie het. Is PO, hè? 6999. Ik ben niet hier om een bom te gooien of wat dan ook. Ik ben hier om te komen voor diezelfde mensen die daar zitten. Dezelfde mensen die daar zitten om hun familie te helpen. Diezelfde mensen die daar zitten om hun broer, hun zus en zo te helpen. Kijkt u hier. Deze meneer heeft een beschikking van 20, wanneer is het? 2024. De beschikking is van 2024. Ja. En u krijgt 17,50. Dat wil zeggen, u bent zwakke huishouding. En ze zijn nog niet zo ver met 2024. Nu zijn ze bezig met kinderbijslag. Het is een grote troep kinderbijslag. Laat me aangeven. Vandaag heb ik een paar mensen gehad voor verzekeringspasje. En ze vallen onder jullie. Een paar vallen onder jullie. Oké. Dus deze man is augustus 2024. Dus hij is nog niet op de lijst, is zwakke huishouding. Maar we moeten kijken wat je hebt aangevraagd. Ja? Dus dat is hem. Die brief is hier. We gaan het overhandigen. Ik zet geen naam. Die brief moet naar binnen. En men moet aangeven wie het in ontvangst heeft genomen. En dan zal ik telefonisch, indien ze de telefoon. Dat is het vraag. En jullie mogen weten, alla kondre en luku, hoe het toegaat in Sranang. U bent ook in beeld. U heeft me vastgelegd, u bent ook in beeld. Alla kondre en luku, van we go afsa Idi Amin. Alla kondre en luku, van we go op naar mi vertegenwoordigen de sociaal zwakkeren. En de sociaal zwakkeren voor sociale zaken bij kom, lek van man nauwelijks bij kan wakker kom, doe voor behandeling.
Een keer rustig aan. We gaan niet met 20.000 mensen lopen en later komt de commissie en die mensen worden toch niet geholpen. Als je kijkt naar de vakbond, ze gaan me uitschelden, is ook een grote flop. Jullie laten de mensen op straat komen, er gebeurt niks. Wij laten de mensen niet op straat komen. We werken met structuren, omdat we sabi dat a structuur de en we gaan dikkie in a structuur voor dat een fout. En jullie zijn ook fout. Dit is IMF. Het gebouw van IMF, mensen. Tap een grond. Tap a grond voor stranan doti. Pesrana man e roko. Dat una ab toegang. Maar we lange a briefie. Dat ik pa. Geef aan naar IMF. Die schrijft een briefje die sociale zaken. Die probeert wat doen aan Sani, maar het is rommelig. En ook het feit dat meneer Santoki, actie president Santoki, actie van speling, geef me nog even tijd. Dat we tegen IMF no, we pina, we actie kon, we nodigen uit in een foto, we ook naar een maatschappelijk vlak. Voor jaren langer bijna 5 jaar. Nu zitten ze in de couveuse. 7 maanden hebben ze nog te gaan. Met Tego, ik heb die vrouw gezien. U bent snel naar binnen gestapt. Ik heb dat ook gezien. Je hebt het gezien toch? Ja. U bent snel naar binnen gestapt en u tegen de portier accepteert die vrouw niet. Nou met tegen wat je nou wat jukasema. Met tegen. Morgen voeren naar de Marou, naar de Elimse en Leideronder. Morgen voeren naar de Marou. Juna abi wa ati. You egi roots pe yuk mopo. Pe kumba te imabi for bifok mopo. Ina aba ati. Je verfooit dus je eigen mensen en dat vind ik heel erg. Okay, ik ga die brief Melgerts overhandigen. Ja, mevrouw Melgerts. En dan hopen wij dat er wel iets uit de bus komt. Ja. Kijkers, u heeft het gezien, dit is dus een IMF-gebouw. En dit is wel triest dat wij, of dat mevrouw Melgerts werd op stap gezet om dus het brief niet te nemen. Ik heb die naam gezet. Kunt u dan datum schrijven en zo wie het in ontvangst heeft genomen, dan neem ik mijn envelop, want we hebben geen geld. Maar goed, kijkers, u heeft het gezien. Ik wens u dus ook een fijne dag en u ziet ook wat dus in Suriname gebeurt. Kijkers, dank u wel voor het kijken.